ponykamp en lekker thuis iets zwemmen. Waarschijnlijk wel wat thuis en heel misschien gaan we nog even duiken naar een terraskelling. Zeg maar vriendinnetjes, zo dan even zinnen. Boetenbradsie. Ontjen. Ontjen. Ja, het wordt een beetje een lege gevoel, Max is het. Hier een hele leuke groep 8. Maar een hele hechte vriendenclub hier. En nooit meer ruzie of zo. En nou ja, ik zie ze wel missen. Ja, richting Spanje, Pyreneeën en daarna is je wel weg. Even één groep achter zo'n kop. Nee, nou als je in het zin komt, dan is dat geen probleem, ja? Gewoon mensen gaan deze dag ook voeten dadelijk op een paard. Die als deze familie in Sint-Anne. We gaan van de jongens, van de middag gaan we voort naar Valencia in Spanje. Kleren erin doen. Ik hoop dat we leuke kinderen zijn en in het zwembad zwemmen. Gewoon alles. Shoppen in Valencia. Ja. Net elke niet giet deze simmer op vakantie. Maar de slachter had wel weer profijt van de vakantie van Oren, want de gehaktbal je mooi. Ja, zeker. Wij blikken zelf nog in. Dus wij maken ook een partij blikken wel in het voor. Die mensen dan met nemen kunnen voor op vakantie. Dan hebben ze direct vlees en jus. En vroeger namen mensen voor 3 weken 21 blikken met. Ja. Maar tegenwoordig is dat wel wat minder. Maar het is toch wel weer wat in opmars, de blik. Ja, dat kun je wel merken. Dus de gehaktbal die ik maar naar Frankrijk. Die gaan met naar Frankrijk, de Bijlsmerbal belanden ook over de grens. Ja.